Deze camera loopt ook. Even vlak voor de sink. Maarten, je mag zo beginnen in deze camera. Ja. Maar daarna ben ik er toch het meest gefocust. Daarna moet je maar gewoon in die spreken, want ik heb jou dan heel veel in closer. Dus dan, als je dan spreekt, begin gewoon met die camera. Dus nu in het begin kun je even op deze doen. Gewoon even gewoon introduceren in die, ja. In die camera. En daarna mag je, als je denkt, je bent bijna klaar met je introductie, dan ga je naar die camera om daarin te spreken. Ja. En dan kan ik hem daarover pakken en dan ga ik inzoomen op jou. Yes. Ja. Yes. Alright. Focus. Welkom allemaal op Periscope alvast. Ik heb hier een bestselling author bij me die ik zo meteen ga interviewen. Ik weet niet of iemand al een vraag heeft voor Aart-Jan van Erkel. Dan kunnen we die misschien eventjes van tevoren doen. Anders hebben we aan het einde nog tijd om voor eventuele vragen op het interview van Aart-Jan. Als jullie geen vragen hebben, dan gaan we zo het interview starten. Dan zal er geen interactie zijn via Periscope. Dus nu heb je even de tijd om een vraag te stellen aan Aart-Jan. En anders beginnen we zo het interview. Inderdaad, Wilco even delen. Yes, dus als er voor nu geen vragen zijn, dan ga ik even hier mijn Periscope afsluiten. En dan gaan we even het interview beginnen en dan hebben we aan het einde nog eventjes tijd voor een aantal vragen. Ja, hey Chris. Vandaag een hele interessante, leuke gast. Het is een echte bestselling author van schrijven voor internet. Die is meer dan. Sorry. Even overnieuw. Oh, nee, we hebben even rust. We hebben even een pauze. Dus 2 seconden rust voordat je begint te spreken. Ja. Ik heb hier vandaag een hele interessante gast. Aart-Jan van Erkel. Hij is een bestselling author van Verleiden op internet, een boek wat meer dan 10.000 keer is verkocht. Hij is daarnaast de koning van conversie en eigenaar van schrijven voor internet.nl. Aart-Jan, leuk dat je hier bij ons bent. Dat je... Bedankt voor de uitnodiging. Ja, tof. Je komt ook spreken op ons event binnenkort. Dit wordt gewoon een tof interview. Ik denk dat er heel veel waarde in gaat zitten. Ik heb je net al even kort geïntroduceerd. Je bent schrijver van het boek Verleiden op internet. Daar ben je eigenlijk echt bekend mee geworden. Echt een autoriteit op het gebied van copywriting. Kun je mij nog meer vertellen over de periode daarvoor, zeg maar? Heb je al die kennis eigenlijk opgedaan en waar kom je vandaan? Ja. Voor dat is wel leuk om te vertellen, want het is voor mij echt het was een heel verrassend proces voor mij eigenlijk. Dat het boek een bestseller is geworden, dat is voor mij echt heel verrassend. Daar ben ik nog steeds verbijsterd over. Oh, ja. En bij mij is het begonnen dat ik pas ergens een jaar of 10 geleden ben ik begonnen met een experiment. Ik was toen, ik was allround, ik was tekstschrijver en ik werd gewoon een uurtje voor een uurtje ingehuurd door bedrijven om. Voor hun, bijvoorbeeld voor hun bedrijfsblad interviews te doen met mensen of om handleidingen te schrijven of te schrijven voor hun website of voor een nieuwsbrief. Van alles en nog wat. Ik was allrounder. En ik was echt een broodschrijver. Ik vond het eigenlijk niet echt heel erg leuk en ik deed puur voor het geld en ik had toen ook net een baby en ik was kapot. Dus ik was gewoon aan het werken voor de centen en verder vond ik, ik vond mijn werk niet echt leuk. En op een gegeven moment dacht ik, Ik heb wel zin in een leuk project, om iets waar mijn creativiteit in kwijt kan en waar ik iets bijzonders. Want mijn werk was toen dus niet zo leuk, ik was thuis heel moe, privé heel moe door die baby. En ik dacht, ik wil iets waar ik echt energie van krijg. Het zou toch grappig zijn als van al het werk wat ik doe,
als allrounder vind ik eigenlijk het schrijven voor websites vind ik het interessantste. Ja. En ik zou het heel cool vinden als dat het enige zou zijn wat ik deed. Dat ik alleen nog maar opdrachten binnenkreeg. Het schrijven voor websites. Ja. En toen ben ik als experiment, ik dacht, nou, dan ga ik gewoon eens op mijn website zetten dat ik alleen dat doe. Kijken wat er dan gebeurt. Ja. En ik ben toen ook een blog gestart. Dat is een blog, dat is gewoon een artikelenwebsite. Mm-hmm. Waarop ik mijn kennis, mijn eigen learnings, mm-hmm. ben gaan delen. Want ik weet niet of je wel eens hebt gehad dat je in je notitieboek hebt zit terug te lezen van een paar jaar geleden of een jaar geleden. En dan soms dan leer je weer van jezelf. Dan heb je dingen opgeschreven en dan denk je van, kak, dat was ik helemaal vergeten. Ja. Dat is een goed inzicht. Ja. Dan heb je het inzicht al een keer gehad. En dan krijg je nog. Nou, om die reden ben ik toen gaan bloggen, want ik dacht, dan heb ik een archiefje van mijn eigen leerpunten. Mm-hmm. Kan ik nog eens teruglezen. Ja. En ik had helemaal niet verwacht dat iemand dat ging lezen. Ja. En na het verloop van tijd merk ik dat blog kreeg veel meer views dan mijn bedrijfswebsite, die ik daarnaast al jaren had. Ja. En waar nooit iemand kwam eigenlijk. Wat was dat voor website dan? Dat was van een allround schrijfbedrijf, zeg maar. Ja. Ik kwam met 6 bezoekers per maand of zo. Ja. Echt letterlijk, hè. Ja. En op dat blog honderden bezoekers kreeg ik. Ja. En op een gegeven moment dacht ik van, echt een beetje serieus naar die artikel gaan kijken, want die wordt dus blijkbaar echt gelezen door heel veel mensen. En zo is het eigenlijk ontstaan dat ik al heel snel ook alleen nog maar voor dat soort klussen inderdaad werd gevraagd. Mm-hmm. Dus dat was eigenlijk binnen een paar maanden was het eigenlijk, dat experiment was al geslaagd. Was dat broodschrijven was eigenlijk... Ik dacht van nee, dat doen we niet meer. Ja, ik ga alleen nog maar dat specialisme. Dus daar kreeg je toen echt klussen voor projecten en daar werd je echt voor gevraagd. Ja, toen werd ik alleen nog maar gevraagd voor internetklussen. Ja? Dus toen heb ik mijn website ook niet meer veranderd. Daar stond gewoon op dat ik alleen internet deed. Ah, cool. Wat voor, kun je 1 of 2 klussen noemen die je daaruit hebt gekregen? Die echt, die mensen misschien herkennen die echt cool zijn? Ja, wat ik heel cool vond bijvoorbeeld was, op een gegeven moment ging Ditzel, de verzekeraar, mm-hmm. die ging live met dat concept ging live. Ja? En dat is een direct driver, dus een verzekeraar die via internet verzekeringen verkoopt. Mm-hmm. En die gingen live een aantal jaar geleden met hun eerste website. En toen vroegen ze mij om daarvoor de copy te doen. Dus toen ben ik echt bij de geboorte van die direct writer van dit soort ben ik helemaal betrokken geweest. Van helemaal vanaf het begin. Tot het moment dat ze echt live gingen. En nog een tijd daarna ook. Heb ik een volledige copy voor die hele website geschreven. Echt van niet alleen de homepage en de productpagina's. Maar ook de funnels. Afsluitfunnels voor de verzekeringen. Maar ook bijvoorbeeld... Als je de premie van je autoverzekering wordt afgeschreven, dat tekstje dat dan op je bankafschrift staat, ja, dat had ik ook geschreven. Dus zelfs echt de kleinste detail. De kleinste details, alle productvoorwaarden van de verzekeringen, die had ik ook helemaal in een soort menselijke, begrijpelijke, simpele, dit soort taal geschreven. Alles, echt alles. Ja. Ja, dat is natuurlijk super cool, dat je zo'n cool nieuw concept, heel eigenwijs bedrijf, dat je daar alles voor kunt doen. Ja, precies. Voor een site. Oké, cool. Ja, dus dat was eigenlijk de periode voordat je echt het boek ging schrijven, voordat je daar echt bekend werd. Wanneer was het moment dat je dacht van, ik moet hier eigenlijk echt een boek over schrijven. Dit is echt wat iedereen moet weten. Ja, dat is een goede vraag. Ja. Doordat ik alleen nog maar over het ene onderwerp me daarmee specialiseerde, leerde ik veel sneller. Ja. Dus ik ging een beetje lezen, want ik hoefde al die andere dingen niet meer te doen, die ik eigenlijk niet leuk vond. Ik hoefde alleen nog dit te doen, dus ik ging er ook veel over lezen en dat ging ik ook weer delen. En toen kwam ik op een gegeven moment achter, van ja, het is hartstikke interessant om beter te leren en aan mijn klanten, bij mijn klanten toe te passen hoe je beter een tekst schrijft voor je website. Mm-hmm. Hoe die scanbaar gelezen kunnen worden, hoe mensen dat snel kunnen lezen. Ja. Gebruiksvriendelijkheid is allemaal heel belangrijk. Mm-hmm. Maar ik kwam erachter dat wat ook heel interessant is, misschien nog wel interessanter, is hoe... Kun je ervoor zorgen dat die website beter gaat verkopen? Ja. Dus hoe zorg je ervoor dat je echt mensen beïnvloedt bij het nemen van een beslissing? Namelijk dat je ze gewoon helpt om ja te kunnen zeggen. Mm-hmm. En dus hoe kruip je in het hoofd van je klant en zorg je ervoor dat je de juiste dingen zegt om in het hoofd van de klant de radertjes te laten draaien, zodat hij de volgende stap kan. Toen kennis over gaan uitzoeken. Ik ben bij de breinwetenschappers gaan lezen en trainingen gaan volgen. Bij de sociaal psychologen, cognitief psychologen. Nou, er werd heel veel kennis over gedeeld, maar niet zozeer over internet nog. Nee, precies. En dat ben ik toen op internet gaan toepassen en allemaal artikelen over gaan schrijven. En dat werden mijn best gelezen artikelen. Ja. Dus toen dacht ik van, wacht even. Ondernemers vinden dit dus het belangrijkste. Van hoe ga ik gewoon meer verkopen met mijn website? Ja. Achteraf denk ik van ja, duh. Ja. Het zijn ondernemers, dat had ik ook al van tevoren. Maar dat is echt pas na een paar jaar gekomen, dat inzicht. Okay, cool. Dat eigenlijk nog.
nog veel belangrijker was. En toen ben ik dat boek ook gaan schrijven. Ja, precies. Dus dan, je had eerst een heleboel klussen. Toen dacht je van, ik ga er nog meer over lezen. Toen kwam je eigenlijk hierachter. Ja. En toen je eigenlijk erachter kwam van, die ondernemers, die willen eigenlijk specifiek gewoon weten, hoe ga ik meer verkopen? Ja. Vanuit mijn website, toen dacht je van, dit is echt mijn ding. Hier moet ik echt een boek over schrijven. Ja, precies. En het is een heel interessant onderwerp. Omdat je bent niet bezig met dingen die heel moeilijk zijn aan te passen op je website. Maar je bent bezig met copywriting. Kijk, het schrijven van copywriting moet je wel leren, maar het toepassen daarvan op je website is helemaal niet spannend. Je kunt de tekst zo veranderen. Ja. Dat is heel iets anders dan bijvoorbeeld de fotografie veranderen of het design veranderen of de functionaliteit. Ja. Daarbij komt allerlei programmeerwerk en zo en designwerk kijken. Ja. Dat is in principe kostbaarder om uit te voeren dan de tekst veranderen op je website. Het is het makkelijkste aan te passen. Ja. Het heeft heel veel invloed op gedrag. Dus dit is eigenlijk iets wat jij zegt, dat alle ondernemers gewoon ook zelf zouden moeten beheersen of zelf zouden moeten doen eigenlijk? Ik vind van wel. Ik denk dat het, als je kijkt hoe vaak je je woorden gebruikt in interacties met klanten om meer te verkopen en om business te doen met die klanten, ja, dat is bijna elke dag. Ja, dat is als het goed is meer dan meerdere keren per dag. Ja. Elke mail die je schrijft, elke nieuwsbrief die je uitdoet, elk tekstje voor je website, elke offerte. Elke pitch, elke presentatie. Het is allemaal je woorden waarmee je dus mensen wilt overtuigen. Ja, precies. Dus ja, ik zie dat als core business voor een ondernemer. Ja. Ik zie dat niet als iets dat je kan uitbesteden, net als dat je bijvoorbeeld het ontwerp van je kantoor of het design van je website. Ja, dat doe je één keer in de zoveel jaar. Ja, precies. Maar copy en het overtuigen met je eigen woorden, ja, daar ben je elke dag mee bezig. Ja, precies. Dus dat is eigenlijk je core business. Hoor dat bij je core business. Ja, dus dat is duidelijk eigenlijk. Eigenlijk zou elke ondernemer dat zelf moeten doen. Want heel veel ondernemers of doen het niet zelf. Of hebben zoiets van, ik ben niet goed in schrijven. En dan schrijft er maar wat neer. Wat zijn veelgemaakte fouten in die ondernemers met hun boodschap eigenlijk verkeerd doen op hun website? Ja, ik denk dat je zegt van, dit is wat sommige mensen nou denken van zichzelf. Van, ik ben niet goed in schrijven. Ondertussen is het dus zo dat je wel de hele tijd ermee bezig bent. Dus je bent altijd aan het schrijven. Dus als je dan denkt van, ik ben er niet goed in, dan heb je eigenlijk een probleem. Ja. Dan zou je eigenlijk moeten kijken, hoe kan ik ervoor zorgen dat ik daar beter in moet. En je kunt dat wel voor een deel uitbesteden hoor. Je kunt wel natuurlijk met bureaus gaan werken of met copywriters, met testschrijvers gaan werken. Alleen, wat je vaak ziet is dat ondernemers niet echt tevreden zijn met waar die mee aankomen. Ja, precies. Vaak heb je dan ook nog te maken met stront eigenwijze mensen. Niet verder vertellen, maar die jongens willen nog wel eens erg hoog op het paard zitten. Ja. En dat de ondernemer heeft van, je bent heel eigenwijs, maar ondertussen ga ik niet meer verkopen door jouw teksten. Dus wie is hier nou niet goed bezig? Ja. Dus dan kun je, als je daar zelf meer vanaf weet als ondernemer, kun je ook beter briefen. Je kunt ook beter die reclamejongens of dat communicatiebureau briefen. Als je meer verstand hebt van, wat verkoopt het nou goed op je website? Ja, precies. Dus het is niet zozeer dat je het echt allemaal zelf zou moeten doen, maar het weten in ieder geval hoe het werkt en het daardoor ook beter kunnen uitbesteden, dat is in ieder geval een eerste stap om. Hoe meer je erover weet, al weet je maar iets meer over, dat heeft meteen effect op je bottom line. Dus ja, dan kun je maar beter als ondernemer ook je in gaan verdiepen. Ja, wat moet volgens jou het nummer één doel, of wat moet de nummer één boodschap zijn van een website eigenlijk? Waar moet die echt aan voldoen volgens jou? Ja, een van de belangrijkste dingen eigenlijk is dat, wat ik nog wel eens hoor van ondernemers, is dat ze zeggen, onze website is ons visitekaartje. Of is het als je onze brochure die online staat. Ja, precies. En dan krijg ik al wat kippenvel. Ja. Dat is echt niet wat je website is. Je website is echt geen visitekaartje. Je visitekaartje is een visitekaartje. Ja. Je website is dat niet. Nee. En je brochure is je brochure. Maar je website is niet een brochure. En zo gebruiken klanten die ook niet. Nee. En het is best handig dat je adres op je website staat. Dus wat dat betreft is het wel, dat is wel belangrijk. Maar zorg ervoor dat je website, dat bezoekers daar iets gaan doen. Mm-hmm. Ik hoor ook wel eens ondernemers zeggen, onze website is informatief. Ja. Dan krijg ik ook kippenvel mee van, maar is het dan helemaal niet de bedoeling dat ze iets gaan doen als ze bij de website komen? Ze komen lekker een keer kijken en ze mogen overal weer naartoe gaan. Dan heb je blijkbaar de luxe dat je geen business nodig hebt. Ja, geen klanten. Maar eigenlijk wil je natuurlijk dat die klanten, kijk, er komen natuurlijk altijd mensen op je site die zijn niet helemaal geïnteresseerd of die zitten niet helemaal goed bij jou. Nou, prima, die gaan dan weer weg. Ja. Maar de mensen die wel geïnteresseerd zijn, of die misschien later geïnteresseerd zouden kunnen zijn om echt zaken met jou te doen, daar wil je contact mee houden. Mm-hmm. Dus het is heel belangrijk dat je op je website ervoor zorgt dat die mensen in jouw systeem komen. Dus dat je die mensen in je systeem krijgt, dat je contact met ze kunt gaan onderhouden. Mm-hmm. Bijvoorbeeld doordat je hun e-mail
dat is oogst. Ja. Dat je ze iets geeft wat ze super waardevol vinden. Of ze denken, ja, maakt niet uit, dit ga ik sowieso even downloaden. Ja, hier laat ik mijn e-mailadres, dat wil ik sowieso hebben. Ja. Als je zoiets op je website hebt staan, heb je in ieder geval, dat is een koopsignaal eigenlijk al. Dus ja, daarmee weet je al, die is geïnteresseerd, die gaat waarschijnlijk ooit een keer klant worden. Ja. En dus is het, die ga ik voorzien van hele goede content. Ik ga daar een relatie mee opbouwen in feite. Ja. Ik ga ervoor zorgen dat we dat, ja, dat die. Dat ik waarde ga geven aan die persoon. Mm-hmm. Want die is geïnteresseerd, dus die wil ik in mijn systeem hebben. Die wil ik, daar wil ik contact mee houden automatisch. Ja. Heb je ook een praktische 1 of 2 tips voor een ondernemer die nu aan het kijken is of aan het luisteren? En heb dat hij direct naar zijn WordPress zou kunnen gaan en gewoon dat al zou kunnen veranderen? Heb je 1 of 2 van die praktische? Ja, een hele belangrijke is dat wat op meer dan 80% van de websites gaat dat mis. Ja. Dus heel grote kans dat als je dit zit te kijken, dat bij jou ook misgaat. Ja. Maar dat is geen schande dus, omdat heel veel mensen en websites hebben dat. Is dat wanneer een bezoeker daar komt voor het eerst, en die kent het niet. Mm-hmm. Die kijkt naar je site en die denkt van, wat is dit eigenlijk? Ja. En dan denk je misschien, ja nee, dat zit bij mij wel goed. Dat is echt wel duidelijk. Ja. En pas dan even op als je dat nu denkt, omdat het is jou wel duidelijk. Mm-hmm. Maar er zijn heel veel websites waar als een bezoeker daar komt, die begrijpt niet helemaal waar hij precies naar zit te kijken. Ja. Ik had vandaag ook nog een klant aan de lijn die had ook weer precies datzelfde probleem. Ik ben een 3 jaar lang jurylid geweest bij de Usability Awards in België, mm-hmm. in Brussel, voor bedrijfswebsites en voor overheidswebsites. En dan heb je echt de grote organisaties die daar genomineerd worden. Ja, precies. En daar zagen we altijd bij de shortlist van 20 genomineerde sites aan het eind, waren er minstens de helft tot 3/4 die had dat probleem. Als je daar zit te kijken, dan denk je van, nou. En dat waren dus eigenlijk al hele goede websites. Ja. Die waren al genomineerd voor een gebruikersvriendelijkheidsprijs. Ja. En voor mij was het helemaal makkelijk te zien als Hollander, want ik keek natuurlijk naar Vlaamse websites van bedrijven en organisaties die ik nog niet kende. Ja, precies. Dus als ik die naam niet ken en ik kijk naar die site, dan is het wel handig als ik bam in één keer zie, ja. Oké, dit is het, dit is wat ze doen, dit is wat zo'n website is dit. Nou, dus zorg ervoor dat ergens bovenaan je pagina, liefst in de buurt van je logo, dat daar een paar woorden staan, dat bam in één keer neerzet, eigenlijk het antwoord op de vraag, wat is wat dit? Doen jullie, ja. Ja, als je dat al goed doet, dan doe je dat beter dan 80% van de websites, okay. Waarbij het gewoon niet duidelijk is. Ik denk dat dat een hele duidelijke tip is. Ik zag ook op jouw website dat je een interviewreeks hebt gemaakt eigenlijk. En misschien is dat ook wel een stukje inspiratie voor het creëren van content. Maar ik vond het heel interessant dat je de top 10 experts eigenlijk op het gebied van beïnvloeding zelf ook hebt geïnterviewd. Ja. Ja, zou je wat kunnen delen, een aantal inzichten van die reeks eigenlijk, over beïnvloeding, wat je daar echt uit hebt kunnen halen? Ja. Ja, ik ben bijvoorbeeld, op een gegeven moment ben ik interviews gaan doen met mensen die, waar ik zelf veel van heb geleerd, mm-hmm. of waar ik veel aan heb gehad, aan hun boeken of aan hun onderzoek. Ja. En het blijkt dus dat je, als je dat wilt, als je zulke mensen wilt interviewen, dan dat is verrassend makkelijk eigenlijk. Ja. Dus ook als je, ik heb echt de allergrootste wetenschappelijke autoriteit op dat gebied, die heb ik gewoon voor mijn simpele videocamera gekregen. Ja. En dan moet je even. Soms echt is puur alleen maar even het verzoek doen en zo iemand wil wel even meewerken. Ja. We kunnen heel interessant gesprek hebben, dus dat is ook een hele leuke manier om content te verzamelen voor mensen die dus hun e-mailadres aan jou hebben gegeven. Ja, precies. Om ze af en toe weer iets heel interessants te sturen. Mm-hmm. En een van die mensen die ik voor de camera heb gekregen was bijvoorbeeld Maurits Kapteijn. Ja. Hij is onderzoeker geweest aan Stanford en op de TU Eindhoven, misschien nog steeds wel, dat weet ik eigenlijk niet. Hij heeft het boek Digitale Verleiding geschreven. En hij heeft bij een bedrijf gewerkt dat een API heeft ontwikkeld. Dat is een soort technische plugin voor een website, waardoor het gedrag van de bezoekers in de gaten wordt gehouden. Ja. En specifiek het gedrag van hoe reageren mensen op een bepaalde persuasieve prikkel. Dus op een bepaald soort informatie dat waarmee ze jou willen overtuigen om een volgende stap te zetten. Bijvoorbeeld om een bestelling te doen of om een review achter te laten of wat dan ook zijn. En zij, een van de dingen waar ik achter kwam bijvoorbeeld was wel een leuk inzicht. Hij zei van ja, als je het verschil vergelijkt tussen fysieke winkels in de winkelstraat, mm-hmm. en webshops, ja. in conversie, dan is in een winkelstraat
komt ongeveer 1 op de 4 mensen die binnenkomt in die winkel, die gaat naar buiten met een tasje, okay. Met een aankoop. Dus dat is 25%, ja. Dat is voor winkels niet heel bijzonder. Ja. Terwijl op een webshop is dat echt ongelooflijk hoog. Ja, dat is, dan doe je het ontzettend goed. Ja. Dus veel webshops die zijn al blij als ze 5% hebben. Mm-hmm. Dan zijn ze echt wel heel blij. Ja. En dat vond, nou, dat vond ik een interessant inzicht. En ik ben, dat heeft bij mij ook weer extra motivatie gegeven om te gaan uitzoeken. Mm-hmm. Wat kunnen we, dus dat betekent dus ook, hè, dat je dat 95% van die bezoekers gaat dus weg. Ja. En doe koop niks. Zonder dat hij doet wat jij eigenlijk wil. Precies. Dat, ja. En op zich geeft dat niet, want ja, je gaat niet elke keer als je op een webshop komt, ga je te kopen. Maar het is natuurlijk wel handig als je van die 95% van de mensen die echt geïnteresseerd zijn, mm-hmm. dat je daar een e-mailadres van krijgt. Ja. Zodat je ze af en toe wat kan sturen. Zodat, ja. ze nog, zodat je ze eraan kunt herinneren. Hé, je was er op mijn website, je was geïnteresseerd en ik stuur je gewoon af en toe interessante content. Ja. Dus van die 95%, anders is 95% van je bezoekers, vliegt zo weer het raam uit. Ja, zie je nooit meer terug. Heb je misschien heel veel geld ook aan uitgegeven via AdWords of via Facebook advertenties. Ja. En dat ben je kwijt aan de investering. Mm. Dus nee, ook op je eerder vraag terugkomt, zorg in ieder geval dat je contact met ze kunt houden. Ja, precies. En een ander inzicht wat wel leuk is, denken. Ik heb Cialdini geïnterviewd, ik heb Dan Ariely bijvoorbeeld geïnterviewd. Ik heb meer had een leuk inzicht. Ja, bij een, uit het verhaal van Cialdini was het wel leuk dat hij op een gegeven moment in een, ik weet niet meer exact het voorbeeld, zou je even een video moeten bekijken, maar in een onderhandelingssituatie met twee partijen die ontzettend moeilijk tot elkaar konden komen. Ja. Nou precies, ik weet niet meer precies, maar helpt het als je gaat benadrukken wat het aspect is wat jij overeenkomstig hebt met die onderhandelende partij. Als je dat aspect benoemt en benadrukt, dan is het opeens, de kans dat je tot elkaar komt, is groter geworden. Want we zijn heel irrationeel, dus als wij, stel, ik weet niet, als je toevallig een hond hebt, nee, je hebt geen hond, nou als je een hond hebt, dan stel je hebt een golden retriever en die ben je aan het uitlaten. En dan kom je nog iemand tegen in het park die ook zo'n hond aan het uitlaten is. Dan voel je een beetje connectie. Ook. Ja, maar je voelt extra connectie als, diegene een golden retriever heeft. Ja, precies. Als die een boxer heeft, minder. Dus zelfs in een onderhandeling, als je dat soort kleine dingen benoemt, zeg maar die kleine overeenkomst, al is het maar dezelfde auto of hetzelfde automerk, zoiets kleins, dat kan er al voor zorgen dat je dichter tot elkaar komt. Ja. Ja, en dat werkt twee kanten, dat is ook heel interessant. Ja? Want het kan doordat jij dus als verkoper of ondernemer dat gaat benoemen wat je gemeen hebt. Bijvoorbeeld, je zit al bij tennis of zo. Ja. Dat kan het zijn. Maar ook als jij van tevoren, voordat je een interactie hebt met een klant, als jij een beetje research doet, je gaat even googlen en even kijken naar nou, waar komt die persoon dan tegen, bij de tennisclub of bij de golden retriever club. Of, en jij hebt ook, jij tennist ook of je hebt ook zo'n mond. Dan krijg jij ook meer sympathie voor die klant. Ja, precies. Dus jij, niet alleen gaat die klant jou aardiger vinden, als jij dat benoemt, maar jij gaat die klant ook aardiger vinden. Ja, precies. En dat voelt die klant ook weer. Ja, dus het werkt allebei de kanten. Dus dat, en dat komt omdat wij zo redelijk irrationeel zijn als mensen. Het is eigenlijk puur op basis van emotie en connectie maak je uiteindelijk een deal. Of dat nou verkopen is of inkopen, dat maakt dan niet heel veel uit. Je wilt eigenlijk, door je communicatie wil je een emotionele respons krijgen bij een klant. En dat is wat waar veel ondernemers ook, dat laat ze eigenlijk liggen. Ik zal niet zeggen dat die fout maken, maar veel websites zijn heel rationeel. Mm-hmm, Die zijn heel erg bedacht van wat gaan we nu op onze website zetten, gaan we over nadenken en dan ga je het opschrijven. Dan ben je eigenlijk, het rationele deel van je brein is dan aan het werken. Ja. En dat lijkt heel logisch, daar is ook niks mis mee om dat te doen. Alleen, dan is jouw rationele brein aan het praten met het rationele brein van jouw klant. Ja. En wat we gewoon weten van de breinwetenschappers is dat het rationele gedeelte van het brein neemt niet de beslissingen. Nee. Ook al denken we dat wel heel graag, is het niet zo. Het is echt 95-98% van onze beslissingen komen uit het onderbewuste. Dus dat komt vanuit instinct en vanuit emotie. Mm-hmm. Dus als je in die 95% kunt triggeren,
dat heeft heel veel effect. Als je met die 5%, wat de meeste ondernemers doen, die zijn heel rationeel, proberen die te overtuigen. Ja. En die hebben dus eigenlijk maar 5%, die zijn eigenlijk maar 5% van hun overtuigingskracht aan het gebruiken om die klant te overtuigen. En ze laten 95% liggen. Ja, ja, het is super interessant. Daar kunnen heel veel mensen iets van leren. Ja. Wat is voor jou zelf dan, wat is jouw favoriete manier van marketing of sales? Qua manier van verkoop en manier van marketing, wat gebruik jij het liefst? Ook als je dit in je achterhoofd hebt. Ja. Zeg maar. Ja, ik gebruik een aantal dingen bij elkaar. De dingen waar ik het zelf het meeste mee heb, dat is eigenlijk e-mail marketing, Facebook en webinars. Okay. Dat is de manier waarop ik interactie kan hebben met de klanten waar ik zelf het meest mee heb. Ja. Dus daar doe ik ook het meeste mee. En e-mail marketing vind ik mooi omdat het de inbox is de meest intieme omgeving die we hebben op internet. Mm-hmm. Dat is, kijk, als je op Facebook zit, dan zit je eigenlijk, ben je op iemand anders een feestje. Ja. In een ander huis, weet je wel. Dat is niet jouw omgeving. Mm-hmm. Dat is niet jouw eigendom. Jouw inbox is jouw eigendom. Ja. Wat er eentje is van jou. Kan niemand jou afpakken, dat beheer jij. Jij hebt de wachtwoorden, dat is allemaal van jou. Ja. Dus daar hebben we ook meer. Daar wil je eigenlijk zijn. Als daar wil je ook zijn. Ja. Daar wil je in ieder geval zijn. Ja, precies. Daar wil je in ieder geval zijn. En ik vind het leuk om, wat ik zei, als ik weet dat mensen geïnteresseerd zijn in wat ik ze kan leren, dat ze dan hun e-mailadres achterlaten. Of dat ik in ieder geval zorg dat ze regelmatig van me horen, liefst zo vaak mogelijk. Omdat dat gewoon ervoor zorgt dat klanten steeds meer weten wat ze aan me hebben, dat ze steeds meer ervan ook overtuigd raken dat ze voordeel hebben bij mijn communicatie en ook dat ze door wat ze van mij leren ook meer omzet kunnen draaien, meer kunnen gaan verkopen. Dus uiteindelijk is dat in hun belang en ik wil ze dat gewoon steeds duidelijk maken door echt contact te houden. Ja. Dus die mix van verschillende modaliteiten, je hebt e-mail, dat is in je meest intieme omgeving, nou, Facebook is gezelligheidsclub en je hebt webinars, dat is meer een soort van live moment wat je creëert, ja, dat is ook hartstikke leuk. Ja. En daar krijg je ook hele positieve reacties op van klanten. Omdat je hebt echt live even contact en je kunt wat interactie hebben en ze horen je ook praten. Mm-hmm. Wat in e-mail weer niet zo ja, is. Precies. Dan maakt ze ook meer live connectie met je. Ja. Ja, precies. Ja, nou, jullie zenden dit ook uit op Periscope. Ja. Dat is net anders dan wanneer je zo'n video op YouTube zet. Ja, precies. Dus gewoon die verschillende kanalen eigenlijk, die combinatie daarvan, dat is juist krachtig. Ja, dus vergelijkbaar met daten. Als je met iemand stel je online aan het daten bent met iemand via een contactsite of een datingsite. En ja, op een gegeven moment, je bent een beetje aan het chatten of je bent een beetje aan het mailen. En op een gegeven moment misschien Skype, maar de video komt niet aan. Ja, op een gegeven moment toch een keer ontmoeten. Ja, daar zie je ook onze behoefte aan van verschillende vormen van contact. Mm-hmm. Dat groeit uit misschien tot iets moois. Ja, net als met je klant. Ja. Dus je wilt verschillende vormen van contact aanbieden. Ja. Om die klant op allerlei manieren eigenlijk te overtuigen, binnen te krijgen in jouw wereld en open te staan met die klant en te overtuigen en mee te nemen in zijn volgende stap om beslissing te zeggen om ja te zeggen tegen jou. Ja, dus dat is eigenlijk is elk contact moet er aan bijdragen om uiteindelijk ja tegen jou te zeggen. Dat is eigenlijk waar het mee begint op een website en elk klantcontact eigenlijk. Ja, zeker. Ja, als je bijvoorbeeld kijkt naar wat in het klassieke boek Guerrilla Marketing, daar staat van marketing is elk contactmoment dat je hebt ooit met je klanten. Dus alle contactmomenten. Niet je marketing is je marketing, nee. Ja. Alles is je marketing. Ja, precies. Dus iedere keer dat je een mailcontact hebt of Twitter of Facebook, ook als het helemaal niet over jouw product gaat, is allemaal marketing. Ja, dat is ik stop heel even. Deze neembaar maximaal een half uur op. Dus de camera is nu opnieuw gestart. Ik klap even voor de sink. Controle. Ja. Even kijken. Ah ja. Voor jou persoonlijk heeft het boek natuurlijk enorm verschil gemaakt in jouw business. Ik denk misschien hebben heel veel ondernemers een bepaald onderdeel in hun waar hun echt goed in zijn, dat er een boek in hun zit. Kun je iets meer vertellen over het proces van het schrijven van zo'n boek? Dus mensen misschien denken, die kijken van, hey, ik zou ook wel een boek willen schrijven, maar die er tegenaan heeft eigenlijk. Kun je daar wat meer over vertellen, over het proces? Ja, ik denk dat het
wat mij heel erg heeft geholpen is dat ik een onderwerp, dat ik zelf het leukste onderwerp heb gekozen dat ik kon bedenken om het boek over te schrijven. Ik zeg, dit is één van de manieren hoe je tot een boek kunt komen, hè? Dit is niet de enige manier. Maar dat je iets, dat je een onderwerp zoekt waar zelf veel energie van gaat stromen. Dat is trouwens niet alleen voor het schrijven van een boek, maar ook voor bijvoorbeeld het delen van content op social media, op je blog, of het schrijven van nieuwsbrieven. Dat werkt het beste als je een onderwerp pakt dat eigenlijk bij jouw energiebron zit. Dus bij jou, zeg maar, de bron is echt iets wat opwelt en er komt oneindig hoewel het mineraalwater komt eruit, hè? Nou, daar wil je bij gaan staan, want daar komt gewoon altijd wat uit. Daar hoef je niks voor te doen, dat komt gewoon. Omdat je het zo leuk vindt en daar word je gewoon blij van. En het verkoop wordt ook wel beschreven als de overdracht van enthousiasme van de ene persoon op de andere. Mm-hmm. En ja, zo zie ik het ook. Dus als je denkt dat er een boek in je zit, of dat je, als je een boek wilt gaan schrijven, wat een heel goed idee kan zijn, zeker als je kennis verkoopt, of als jouw product, en als daar veel over te vertellen is, als jouw product een kenniscomponent heeft, is dat heel leuk om dat allerleukste onderwerp te pakken. En daar eerst maar eens, ik zou je aanraden om eerst te beginnen met om daar content over te gaan delen. Dus ervoor zorgen dat je daar zelf een beter idee van krijgt, van kijk, wat is het? Ik denk dat dit interessant is en dat ik word hier heel blij van. Eigenlijk zoals jij begonnen bent met je blog, dat je dacht van, hey, hier komen 100 mensen per dag, 100 mensen per dag. Precies, en de eerste stap was voor mij dus specialiseren, van het schrijven van internet alleen nog maar dat is niet waar ik het boek over heb geschreven. Nee. Het boek ben ik nog verder eigenlijk gaan beperken, want ik kwam erachter van, oké, het schrijven van internet is niet het allerinteressantste voor mij en voor mijn klanten, die ondernemers, maar het verleiden, het gaan beïnvloeden van je klanten en het helpen bij het zeggen van ja, het nemen van een beslissing. Dus daar ben ik eigenlijk achter gekomen door een paar jaar lang mijn kennis te delen. En daarom ben ik ook daarover een boek gaan schrijven. Dus dat kan een hele goede manier zijn. Eigenlijk al het delen van kennis online kan een hele goede manier zijn om erachter te komen wat het beste onderwerp is, zal zijn voor je boek. En het hoeft geen 3 jaar te zijn, hè? Dat kan ook 3 maanden zijn, of voor mij ook 5 jaar, maar dat is wel een goede manier om ermee te beginnen. Om daar te komen. Ja. Ik begrijp dat je zelf ook weer bezig bent met met een nieuw boek. Ja. Kun je ons daar al wat meer over vertellen? Wat staat er op de planning? Ik ga er nog niet al te veel over vertellen. Ik heb inderdaad kort geleden besloten om toch om ook weer een nieuw boek te gaan schrijven. En het onderwerp gaat zijn. Het geeft eigenlijk antwoord op de meest gestelde vraag die ik krijg. Dus vraag nummer 1 die ik krijg van mijn klanten, daar gaat het boek antwoord op geven. Wat ook meteen, dat zou meteen mijn tip zijn, als je een boek gaat schrijven, doe het dan ook de meest gestelde vraag die je krijgt. Want dan weet je zeker dat je klanten het interessant vinden. Kun je die vragen al delen met ons? Nee, dat blijft alleen een schijfje. Okay. heb je verder nog een laatste tip of die het binnen is geschoten? Of iets waar iedereen echt, vast famous words, iets waar iedereen echt rekening mee moet houden, of wat echt elke ondernemer zou moeten gaan doen? De eerste zijn die ik ook even zorgen voor dat iedereen bam, meteen snapt waar je website over gaat, waar je website aan, en ze snappen gelijk wat het is. Mm-hmm, En het tweede is, en dat heeft te maken weer met het onderbewuste, zorg ervoor dat als ze naar jouw site kijken, dat er contrast is tussen jouw site en jouw bedrijf en een concurrerend bedrijf, of de andere concurrerende bedrijven. Zorg ervoor dat het reptielbrein, wordt het wel genoemd, het onderbewuste, het instinctieve gedeelte van je brein, dat neemt de beslissingen. Ja, zo'n reptiel is een heel primitief, simpel beest. Mm-hmm. En dat zit dus in ons hoofd en in het hoofd van onze klanten. Ja. En die neemt de beslissingen. Dus daar moet je niet altijd ingewikkeld van maken. Ja. Als je zorgt voor, als je kan kiezen uit A, B, C en D, en jij bent bijvoorbeeld B, zorg ervoor dat B helemaal niet lijkt op al die anderen. Want als die allemaal heel erg op elkaar lijken, dan ligt heel dicht bij elkaar. I don't know. Ik kies even niet, want ik kan niet kiezen. Ja. Of hij denkt, en dat wil je ook niet, dan ga ik maar vergelijken op de prijs. Zorg ervoor dat er echt contrast ligt tussen jou en die anderen. Dus zet heel goed neer op je website wat het uniek maakt. Ja. Zet heel goed neer wat jou onderscheidt van de concurrenten. Ja. Duidelijk. Als mensen die hiernaar kijken,
waar kunnen ze, en ik denk van, hey, ik wil hier echt nog veel meer over leren lezen wat ik me kan voorstellen. Waar kunnen ze je huis boeken, waar kunnen ze dat bestellen, waar kunnen ze jou vinden? Ze kunnen mij vinden op mijn blog geef ik heel veel tips, daar kan ook het boek besteld worden voor wie dat wil, en dat is op schrijvenvoorinternet.nl. Oké, mooi. Hartstikke bedankt dat je hier was. We zien elkaar snel weer, en tot de volgende keer. Yes. Leuk interview. Thanks. Even kijken, hebben we nog Periscope? Heeft er misschien iemand op basis van het interview? Kan je even mijn telefoon erbij pakken dat ik de vragen kan lezen? Hè? Grappig, zo'n interview in een interview. Dat ja, het is een interview in een interview. Moet wennen. Het is echt een hoge technologie hier. Even kijken, hier kan ik het weer volgen. Heeft er nog iemand, ik kan nu de vragen lezen, heeft er nog iemand een vraag voor Aart-Jan op basis van het interview wat we net hebben afgenomen? Is Aart-Jan als spreker te boeken? Ja. Waar is dat te vinden? Ook op Schrijven voor Internet. Schrijven voor Internet, daar kun je Aart-Jan vinden. En je kunt natuurlijk naar de Internet Marketing Summit komen, want daar spreekt Aart-Jan. Ook. Heeft er nog iemand anders een vraag? Ik zie geen vragen meer verschijnen. Dus dan gaan we ook deze Periscope afsluiten. Bedankt voor het kijken. En voor degenen die interesse hebben in webwinkels. We hebben straks ook nog een interview met Kees van Dijk. Dus dat is ook super interessant. Die zullen we ook weer via Periscope gaan delen. Dat zal om rond 4:30 zijn, dus zie ik jullie dan weer. Hoi. Tot ziens.